Niemand weet nog wie het heeft opgehangen, het enorme spandoek dat donderdag aan de spoorbrug over de Waal hing. Het had de vorm van een reusachtige mondkap met de tekst Rutte op Kutte erop geschreven. Ook stonden hamer en sikkel op het doek, het symbool van het communisme. Om het doek op te hangen moeten halsbrekende toeren zijn uitgehaald in de nacht van woensdag op donderdag. ProRail zou het spandoek in de loop van de dag weghalen met behulp van een hoogwerker. Het treinverkeer hoefde niet te worden stilgelegd, maar de spoorbeheerder is er uiteraard niet blij mee.